Hey Berend, jongen. Wat bist toch grut vinden, jongen? Ja, dat ik. Heeft toch nog wat zin, hoor? Een tweede serie scouten met Berend? Jazeker, ik zou me afscampen. Even opzetten, hè? Ik ga vast naar de auto. Daar gaan we. Huppakee. Hier doe ik een verhaal van boetsen. Oké. Wist ik wat? Oh ja. En de triktrak. Oké. En de pripper. Wat voor sport is dat dan? Een echte typische Friese sport. Aasjietje. Nee. Keertsen. We zijn hier bij een van de alleroudste keertsverenigingen van Friesland. Maar waarom doen we dit eigenlijk? Ja, dat is toch televisie? Oh ja, is ik zo. Maar keertsen, kun je ook een beetje keertsen? Tuurlijk, we zijn niet al in Friesland. En do? Wow, ietsje minder. Wat doet zij daar? Hé, wat bestel je dan? Ik zie je mijn bal. Vertel eens, waar bist je? Ik ben vrouw Patricia, ik ben 11 jaar oud en ik zit op keertsen. Hoe vaak trainst je in de week? 2 keer. En wat is al je al eens een keer doen? Ik heb het klassement gewonnen. Dat is alle wedstrijden gewoon die spelen en daar ben ik eerst in win. En alle afdelingswedstrijden. En wat zoest heel graag nog eens een keer winnen willen? Klavertje 4. En wat is dat? Dat weer 4 wedstrijden. De belangrijkste eigenlijk. Dat is de Altmeijers, de Jonge Vamme, met NK en de PC. En waarom was dat zo graag een keer winnen? Nou ja, dat is best wel een belangrijke prijs in de keertswereld. En wij hebben dan heel goed in. Nou ja, ik kan best wel platte ballen opslaan. En die zijn best wel moeilijk voor de uitslagers. En van waar heeft dat leerd? Van mijn mem. Van die mem? Echt? Kan die heel goed opslaan? Nou, die is beter die uitslaan. En waar is dan die grote voorbeeld? Marit Zijnstra. Van waar is deze bal? Hé, dat is Marit Zijnstra. Ja, en dat is mijn bal. Marit Zijnstra is benne in Pijns en zij is echt de koninginne van het keertsen. Er is werkelijk weer net een vrouw te vinden die het meer woen had als Marit. Nevens de geleerden had ze in totaal wel 250 wedstrijden woen. Zij woen ze maar liefst 4 keer de Vrouwens-PC. Ze wie de sterkste op de Oud-Meijers-partij. Ze stier met de Krongelsom op de Jong Vamme-partij. En ta eindbesluit woen ze echt nog eens de Boerspartij. En dat betekent dat Marit in het bezit is van de 4 wimpels. En dat is net samen wat, want in totaal binnen maar 6 vrouwen hoe de hele wereld die dat ze kennen. Wanneer ben je dan begonnen met keertsen? Nou, ik ben begonnen toen ik 6 jaar was. En ja, ik ben in het dorpje Pijns, dat is heel liets. En daar wie voor de rest ik net zo volle. En dan ga je eigenlijk automatisch zo gauw begin je met keertsen. En mijn mem had het vroeger wel dien en zo nou, ben ik eigenlijk begonnen. En wie is het gelijk al heel erg goed? Nee, net gelijk goed. Ik zie het net gelijk in de A-klasse bij de Welpen. Dat is hier wel wat tijd nodig, maar steeds langzaam werd ik steeds wat beter. En nou ja, toen ben ik kom binnen uiteindelijk. Ja, en wanneer is dus dan die allereerste boppenslag? Ja, ik denk wel in de Welpkes gewoon, maar dat kan ik me net helemaal herinneren. Dat kan ik wel eens op een training wezen in Pijns zelf. Hier Pieter van Althuizen, dat was onze trainer en nou ja, die heeft me wel volleerd en dat vond ik altijd wel heel leuk. En wat is al je al eens een keer doen? Ik heb een keer de PC woen, ik heb de Oud-Meijers woen, ik heb de Jong Vamme woen en ik heb NK Dames woen. En daarna heb ik de 4 wimpels woen en nou ja, heel volle orenwedstrijden nog wel. Wat heeft net woen? Ik heb de Oldehouw nooit woen. De laatste partij van het jaar, die ik wel graag een keer winnen wil, maar die helaas net. En nog wel meer. Is het dan spietig dat keertsen net een Olympische sport is? Ja, op zich is dat wel spietig, maar ik denk net dat keertsen een sport is die per se op de Olympische Spelen jaart. Ik denk dat dat in Friesland heel mooi is, maar ik denk dat het wat de lieds is voor de Olympische Spelen. En wist je ook beter als Teke Triemstra? Nou, Teke is wel echt een legend, zoals ze zeggen. En die heeft wel krijgt wat meer woen als mij. Dus, maar goed, man en vrouwen is net per se te vergelijken daarin, denk ik. En dan nou een vraag uit onverwachte hoek. Kist je ook trekkerrieden? Nou, ik kom van de boerderij. Dus je vroeg steeds dat ik het ken, maar ik ken het helaas net. Ik heb mijn trekkerijbewijs net. En nou ja, ik ken het net, nee. Waarom was dat witte? Ja, ben gewoon benijd. En Berend had nou een nieuwe rubriek betocht. Nou Berend, kom maar in. Yoghurt of vla? Yoghurt. Een serieuze vraag of een ondogische vraag? Een dogische vraag.
Boppen of hoenden? Boppen. Is dat een onlogische vraag? Ja. En wat wie eigenlijk... wat wie als lietsfamke dien grote dream? Ja, wat kids betreft, ja, toch wel echt de PC winnen. Dat is wel iets waar je echt zoals jong famke altijd van dreamen. De fjouwe wimpels, dat is net iets wat je wij als band zelf ontdenken. Maar de PC, dat is wel echt een dream. Ja. En dat is slaggen. En dat is slaggen. Ja, en de fjouwe wimpels ik nog eens. Dus dat is hartstikke mooi. Zo worden we een partijtje dan? Nou, dat lukt me leuk. Kom maar op. Ik ga oud praat. Ze spelen alles op Berend. Ja? Berend! Oké. Nou. Hoppa! Hier potje voor de win. Hoppa! Nou gaat het erom. Hier blik zoals Ja! Oh, weer een achteruit daar! Ja! Ja! Hoppakee! Achteruit. Toen heeft fjouwe keer de Froois PC woen en dat is vanzelfs grandioos. Magistraal. Geweldig. Maar nou wil vrouwtje Patricia echt heel graag fjouwe keer de PC winnen. Hast u misschien nog een tip voor haar? Een tip, die veer ik je niet hier weer. Maar dan ik echt niet in. Nou, ik zou zeggen, wat de PC betreft, is natuurlijk vaak zit er wel wat spanning in. Ik zou zeggen, ik wil steen je achter, blijf altijd vertrouwen houden. Ik in je maten en probeer ik goed te focussen op je eigen spel, net op wat in het zinstanden doet. Maar gewoon er altijd in leeuwen blowen en gewoon focussen op je eigen spel en dan komt het vanzelf goed. Want vrouwtje Patricia, is er echt nog wat, wist toch heel graag wat beter in willen worst? In het uitslaan. En wat mat er dan beter? Nou, mooi stuit pakken en farine. Soest toch haar daarbij helpen kunnen? Ik probeer die. Ik denk het wel. Goed in, P-baltjes on. Komt-ie. Keurig. Ja, hand rechts. Stap erin op en omheen. Yes, dat is hem. Goed zo. Oké, stinker om met die lijst. Stap net de grut makkers. Maar denk om het voetenwerk. Dus liet stapjes en pad naar voren. Yes. Dus op de voorvoetjes. Oh, sorry. Gaat goed. Rustig slaan omheen. Net de volnooit, denk ik. Het tinkerom dus, voorin krijg je iets wat strakkere, snellere bal. Dus tinkerom dat is dan net de volle rug op loopt steken, maar dat is naar voren, tik, tik, tik. En dan daar. Dat is mooi jezelf iets. Die kant op, die kant op. Net de volle rug oplopen. Stappen, stappen. Lekker, goed zo. Perfect. Kijk. Achteruit, keurig, dat is hem. Stappen, stappen, stap, tik. Yes, dat is hem. Shit, dit wil ik zien. Gelijk oppakken en gelijk draaien boven achter elkaar. Goed zo. Lekker. Stap erin op. Goed zo. Keurig. Stap, stap, stap en tik. Yes. Lekker, dat is hem. Mooi. Ja, en dan nou de vraag, Marit, werd het hele programma omdraaid. Hebben we je te krijgen mooi een topper van de toekomst. Jazeker. Hartstikke idee. Hoppa. Hey Arjen, waar gaan we naar je week eigenlijk heen? Weet ik net, hartstikke vak, hè? Nou ja, maakt het me eigenlijk niet uit. Als ik maar net weg van die stomme ballen op mijn dromen.